Maar liefst zo'n 20.000 zonnepanelen liggen hier bij elkaar. Bedacht en betellen door de coöperatieve energiemaatschappij van de inwoners van Griep. Met 2 jaar van tarierings en 4 mannenbouw kan de eerste stroom komende vreed naar de klanten. Wij willen graag de middenstand van Griep onder stroom krijgen, particulieren. Maar ook de gemeente. De gemeente het juiste deel, ben ik mee in onderhandeling. De provincie. En die heeft ook een grote bakkerij in Griep. Daar ben ik mee in onderhandeling. De coöperatie had flink naar de boezematten om het zinnenpark op te zetten. De panelen en alles eromheen hebben goed 10 miljoen euro kosten. Een investering die in 10 jaar weerom verdienen worden moet. Een van de duurste onderdelen wie de stroomkabel. Het gaat om een speciale kabel van maar liefst €1 heel miljoen. Om ook die rap waarom te verdienen is uitbreiding van het zinnenpark nodig. Je mag straks zien hoe die kabel aansluiten wordt van Liander. Dat is een enorm grote investering. Die het eigenlijk alleen nog maar rendement oplevert tussen Maanzaan en Joonszaan, als de zinneskind. En voor de rest leidt het daarin te los. En eigenlijk willen wij hier proberen, ondanks alle 10 wien, letterlijk en figuurlijk, die er is, om je dan nog een dwarsmolen te realiseren op termijn. De provincie wil ik wel geen dwarsmoners met daar staan. De coöperatie wil nu met de provincie om tafel om te zien of er dus een uitzondering mogelijk is.